Het is fantastisch druk. Het weer werkt mee. De mensen komen grote getalen naar Axel toe. Mooie auto's te zien. Het is gewoon eigenlijk fantastisch. Het is weer Hemelvaartsdag en dat betekent dat vele oldtimers uit de regio Axel weer hebben gevonden. En die krijgen veel bekijks. De Kramermarkt is teruggekomen. Die werd toch wel gemist vorig jaar tijdens ons festival. We zijn gestart met 40 marktkramen deze ochtend. Er hangt een auto in de mobiele kraam. Er zijn nieuwe bands zijn er gekomen. Eigenlijk allemaal weer nieuwe onderwerpen. En natuurlijk de oldtimers. We zijn eigenlijk van mening dat het gewoon een familiefestival hoort te zijn. Dat is ook de reden dat de Kramermarkt teruggekomen is. We hebben een samenwerking nu met het centrum vanuit Axel. Eigenlijk is er voor iedereen wel wat te doen. Er is animatie, er zijn auto's, marktkramen. Voor iedereen is er wat te doen. Vandaag de feestdag in Axel. Een hele grote feestdag, de feestdag van het jaar.